Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Knikkers. Pier en Marieke, waar zal je hem heen? Wij gaan te knikkeren. Goed? Ja, maar waar ga je hem dan heen? Het Squalleplein. Daar ben de oornek. Oren? De Orenbaan. Goed? Oh ja. Maar haal je hem wel knikkers dan? Genoeg. Poedervol. Nou, net te laat thuiskomen, hè? En winnen. 10 keer om. Doeg! Hoi. Maar op het Squalplein joggen ze geen orenbaan. Vreemd. Ze hier het wel opraad, maar er is geen hier. Wat doen we nou? Wacht je. Misschien komen ze nog. Ik heb je zin om te wachten. Hey, Pier. Zullen we even bij Piet Pony zijn? Piet Pony? Ja. Pony zijn nou wel boeten rennen, maar dit mooie waar. Vind ik leuk. Maar dat is heel al boeten het dorp. Zeg dat. Wie had nou wel ontierd? Misschien mij wij wel even... Ponyrijden? Ik knikker hier liever. Ik net. Kom mee. Piet Pony wennet op een boerderij. Hij had eerst boerwest en nu had er alleen nog een paar geiten en een pony. De pony stiet bij het stek als Pier en Marieke onrinnen komen. Oh, lief. Kom hier maar. Wist hoe het riet? Nee. Maar wie kent vreeg je? Tje, daar komt er aan. Waar? Piet Pony. Oh? Wat had er daar bij hem? Een zadel en die dingen voor om mijn kop. Ah, jongens. Zo niet even bij Wendy zijn. Wendy? Ja, Wendy. Zo heet ze. Ze mij graag over de aandacht. Kom maar, Wendy. Kom maar, braaf. Tik in hoen? Wat had ze mooie eigen. Is ze lief? Ja, ze is een makkerswoord. Maar ze wordt wat te vet. Ze maakt wat meer beweging. Nou, ik had zadel al mijn naam. Ik zeg hem aankomen en ik tocht. Misschien wil die baan wel even rijden. Hoe ligt dat? Ja. Oh, mij dat? Oh, machtig. Nou goed, dan zal ik het even kleren, meidje. Kom maar, Wendy. De band vallen maar de noos in de boeter. Ze maaien samen ponyrieden. Marieke maai eerst. Piet Pony helpt haar op het zadel en daar gaat het heen. Als een prinsesse zit Marieke op een reg van het hinderke. Piet rint mooi en houdt de pony beet bij het haardstel. Als ze 3 keer het stukje loon op een delwest ha, mooi Pier. Ik ben zuiver achter de post. Het komt er voor mij ook op aan. Dan kiest er misschien ook wel alleen, jongen. Dit beestje is zo makkers wat. En hij lust het wel, meidie. Wat zei ze ervan? Dwars te doen? Best? Nou, klaar. Nou, rieden dan maar. Zit maar voort. Voort! Voort, kerre! Hoor ik goed beet, hè? Hey. Ho! Net zo uit. Ho, Wendy! Doe jongen, wat is het nou? Hoor hem pad. Pad horen. Net zo vliegen, hè? Oh, hij vleet als een Pad horen. Had dat beest nou? Ho, Wendy, ho. Ho, Wendy. Ho, Wendy. Ho. Oh, hij doet het eraf. Oh, liek in het drek. De pony had Pier uit het zadel smieten. Hij looit lang uit in de modder. Marieke en de boer draven naar hem toe. Hoe is het, jongen? Als die zee erin? Valt mij. Maar ik zit onder de drek. Hoe koe dit nou? Wat is nou? Niet. Ik die niet. Maar die knikkers die vleren me daar de boes uit. Daar is krokken van, denk ik. En toen pokte er mij eraf. Oh, wie dat het? Pony reden mij de boezem voor knikkers. Jongen. Dit hier raak kom ik kind. Maar ze had nou in elk geval eerst beweging genoeg aan. Ik zal zien dat ik haar weer rustig krijg. En do. Alles tocht het nog. Dan moest hij maar wat oorhemmelje. Ik ken de verder niet meer ontwaan. Als de band thuiskomen zit Pier nog onder de vegen en spatten. De modder zit hem in het hier. Marieke haar mem zet grutte egen op.
Nou, wat krijgen we nou? Dat knikkerien is er nogal op woonkamer, ik had zo besjoch. Moest het zo raar? Of hij hem soms alles verlen? Nee, wie had nu het verlen? Nou ja, Pier. Maar Pier had de boezem vol. En Pier? Aha, leuk hè? Oh, Pier, jongen toch, wat sjocht dat eruit? Hoe komt dat zo? Hij je er ook knikkeren. Ja.